vrienden sleept je overal doorheen. De liefde van je vrienden helpt, ook al heb je er maar één. De liefde van je vrienden maakt dat je nooit echt eenzaam bent. De liefde van je vrienden geeft je moed. Jullie zijn altijd dicht bij mij. Jullie zijn er altijd voor mij. U was ook al vaak Hier in Terneuzen? Ja, ik heb mijn ouders ja. Wie bent u? Hey, Paul Verhelderen, uit Terneuzen. En u mevrouw? Ik ben Harriet Karbaat uit Arnhem-Muiden. Ook een relatie met Indië? Ja. Jazeker. Mijn vader die heeft ook in de Jappenkamp gezeten met heel zijn familie en Haar vader is nog raad geweest met ons, met mijn broer en mij. We hebben in Chimay in hetzelfde kamp gezeten in Nederlands-Indië toen de tijd. Toen bracht de oorlog daar uit in 1942. Ja, toen moesten wij, mijn broer en ik en mijn moeder, naar Bandung. Maar waar haar vader toen naartoe gegaan is, daar ben ik uit. Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. maar dan met uw broer Jo. Ja, en van Bandung uit moesten we naar Samarang, bleef mijn broer achter. Moesten we naar Samarang en in Samarang werd ik 10 jaar. Moest ik naar Ambaraba, dus alles zat uit elkaar. Vandaag staan we in heel Nederland stil bij het einde van de Japanse bezetting van Nederlands-Indië en het formele einde van de Tweede Wereldoorlog. We gedenken allen die zich in het verleden hebben ingezet voor Nederland. En we eren alle Nederlanders die zich toen en nu inzetten voor vrede wereldwijd. We herdenken het einde van de Tweede Wereldoorlog voor het Koninkrijk en dan met name natuurlijk de slachtoffers van de oorlog in voormalig Nederlands-Indië. Pas na onvoorstelbaar geweld van de atoombom op Hiroshima en Nagasaki op 6 en 9 augustus capituleerde Japan en daarmee kwam ook daar een officieel einde aan de Tweede Wereldoorlog. Onze veteranen blijven het kloppend hart van deze dag. Zij herinneren ons aan de offers die zijn gebracht aan moed, aan plichtsbesef en aan kameraadschap. Want zonder hen zouden wij onze vrijheid vandaag niet kunnen vieren. En dat prachtige Oost-Indië-monument achter mij waar we nu staan, is opgericht en nagedacht aan de Zeeuws-Vlaamse militairen die in de periode 45-62 in voormalig Nederlands-Indië en nu zijn gesleuteld. Ik wil mijn oprechte dank uitspreken aan het voormalig bestuur van de gemeente Sluis-en-Hulst, aan Scalda, Veiligheids- en Defensieopleidingen, aan Defensie, aan de Nederlandse Krijgsmacht om dit mogelijk te maken. En natuurlijk ook aan alle vrijwilligers en alle deelnemers hier aanwezig. Die betrokkenheid geeft deze dag echt betekenis. Straks houden we 2 minuten stilte. De eerste minuut is voor de gevallenen, voor alle slachtoffers van oorlog en geweld, militairen en burgers. Die tweede minuut is voor hen die terugkeren, maar voor wie de oorlog nooit helemaal voorbij is gegaan. Voor de generaties na hen die nog steeds de gevolgen dragen. In die stilte, die minuten stilte, ligt ons respect, onze erkenning en onze belofte om nooit te vergeten. Want alleen samen kunnen we ons blijvend inzetten voor vrijheid en vrede. Dank u wel.
Ik herdenk hen die hebben verteld over het mooie Indië, maar ook over oorlog en over geweld. Ik herdenk hen die hebben gezwegen uit schaamte, verdriet of het niet willen herbeleven. Ik denk aan veteranen, aan repatrianten, hun kinderen, hun ouders. Altijd weer die oorlog. 2 culturen en 2 kanten, als een last op hun schouders. Ik denk aan hen met zoveel vragen, aan wat ze nog willen vertellen en aan ons willen overdragen. En als de taboe stopt met spelen, zijn de verhalen een deel van ons heden. Met elk een eigen ervaring uit dat grote gedeelde Indische verleden. Marinus van Helmond, geboren te Sluis 25 mei 1926. Overleden te Penang, Malacca 28 januari 1946. Het is dan augustus 1945 en Japan heeft net gecapituleerd. De Nederlandse regering wilde zo snel mogelijk orde op zaken stellen en een kolonie, en hiervoor waren ook verse troepen uit Nederland nodig. Samen met bijna 4000 andere militairen vertrok Marinus naar het verre onbekende Indië. Op 8 januari is dan eindelijk Singapore in zicht, maar door allerlei politiek gesteggel mochten de Nederlanders pas op 13 november aan land komen. Op 28 januari is Marinus overleden, ver weg van zijn geliefde Zeeuws-Vlaanderen. De aalmoezenier had in zijn dagboek een aantekening gemaakt dat door onze geliefde cowboy door zijn kameraden naar het Kuikenvis gedragen. Het overlijden van Marinus heeft grote indruk gemaakt op de jonge Zeeuwse militairen. Marinus van Helmond is begraven op het ereveld Menteng Pulo. Hij is 19 jaar geworden. De liefde van je vrienden maakt je leven heel compleet. De liefde van je vrienden geeft je moed. Jullie zijn altijd bij mij. Jullie zijn er altijd voor mij.
tijdens deze herdenking. In de verwerking van trauma's, maar ook in een goede kijk op de historie. Wat is er gebeurd en hoe ingrijpend was dat? Het is ook om een andere reden waardevol. En dat is niet alleen om te herdenken, maar de burgemeester zei het al in zijn beginwoord, in zijn welkomstwoord, ook om vooruit te kijken, te leren van het verleden, na te denken over de toekomst. Want door te luisteren, door te herdenken en te erkennen, maakt hetgeen wat we meedragen in onze rugzakken, de herinneringen, het verdriet, de pijn, een stukje lichter. Het doet ook recht aan onze geschiedenis. We sluiten op deze dag, 15 augustus, ook het lustrum af. 80 jaar vrijheid. We sluiten het af, een jaar van herdenken. En laten we daarom blijven koesteren. Blijven herdenken. En zoals het ook door de burgemeester ook al is verwoord, ook in de toekomst, de komende jaren, op deze wijze voortzetten. Dank u wel. Onze dank namens gemeente Huls, Sluis, Terneuzen willen we uitspreken aan alle die ze hebben deelgenomen aan deze dag. Aan alle vrijwilligers die zich uitzonderlijk wilden inzetten voor deze dag, bij de bevoorrading en voor de veiligheid onderweg. Inhouding. Staat. Op de plaats. Rust. Voorste gelid bloemen neerleggen. Naar rechts. Afmars. Volgende gelid bloemen neerleggen. Laatste gelid bloemen neerleggen. Misschien nog niet. Maar dan mag het ja, er is nog geen kind op